De tophelje, dat wil elke jaar aan deze tafel. Bergbeklimmer Hans Achterbos, hij beklom de Mount Everest en zegt de deer in eigen. En is het toerisme in Friesland klaar voor een topsimmer? Petra Ellens jouwt het antwoord. Goeie, dit is Bient. Op de dag dat het KNVB maar het rapport, en dat is dit rapport, winnaars van morgen. Hoe het Nederlands voetbal internationaal weer meedoen kan. Nou ja, kijk, het is gewoon heel belangrijk dat wij internationaal weer de aansluiting gaan vinden. Wat jullie nu doen is goed. Ga vernieuwen, maar geloof wel in je eigen Nederlandse voetbalerfgoed. Ik ben niet zo somber ingesteld. Ik denk dat wij zeker op jeugdgebied in Nederland gewoon ontzettend goed opleiden. Altijd plaats voor verbetering. Maar met name het Nederlandse voetbal en de toekomst zie ik absoluut rooskleurig tegemoet. Ja, Jan de Jonge, welkom. Brune Kop, krijg waarom van Cyprus. Ja. En takkenseizoen de assistent van Gert-Jan Verbeek. Maar ik 20 jaar ongeveer wel werkzaam bij de jeugdopleiding van Sportclub Heerenveen. Jarenlang heeft hij werken. Dit rapport, daar hebben we tal van bekende trainers om mooi werken. Oud-voetballers, topvoetballers, nationaal en internationaal. Wat vies nou eigenlijk van het rapport van de KNVB? Nou ja, de samenvatting is duidelijk. En wat ik ervan vind is dat, wat ik volgens mij al 10, 15, 20 jaar terug vond, dat we geweldig kunnen opleiden in de structuur. Misschien ingewikkeld gezegd, maar dat we op het vlak van mentaliteit wel een beetje de zaak uit het oog verliezen. Dat is ook een maatschappelijk probleem. En ik lees dat nu ook terug in het rapport en ik denk dat dat op één moet staan. Dat spelers moeten leren om te overwinnen, wedstrijden winnen. Ja, dat zit ook in dit rapport, ja. Hè, die wedstrijdmentaliteit, daar ontbreekt het hem eigenlijk. Ja, dan gaat het erom, hoe doe je dat? En ik denk dat wij met onze trainers wat doorgeschoten zijn in de structuren. Raymond Verrijen, wat ik wel een hele belangrijke man vind voor het jeugdvoetbal overigens, die gaat er heel ver in. En ik denk dat wij ons soms over de grenzen moeten opleiden. En daar bedoel ik niet mee dat het gemeen of wat dan ook moet worden, maar wel een harde opleiding op een goede manier. Er staat ook in het rapport 2 tegen 2, 4 tegen 4. Ja, 10 jaar geleden werd ik er wel eens om uitgelachen dat we bij de C1 daar ook veel fanatiek mee bezig waren. Maar ik denk wel dat het dat een beetje is. Ja, want de filosofie daarachter is echt fjouwtje, 2 en dan heb je vaker de bal, meer balcontacten, meer pingelen. En daardoor krijg je meer technische vaardigheden. Ja, ook. Maar ook tot op zekere hoogte, want het is wel jeugdvoetbal, over de grens gaan. En ik denk dat we daar veel te veel binnen zijn gebleven. Ik heb nu een beetje ervaring in het buitenland, hoe jeugd daar omgaat. Daar is het veel meer overleven. En uiteraard is onze maatschappelijke situatie in Nederland ook niet ideaal. Hè, want ook de ouders spelen een ontzettend belangrijke rol daarin. Maar we zullen daar wel mee aan de bak moeten. Maar wat is dan het verschil? Is dat onjam? Want hij is nou werken in Cyprus, maar meestal uit Zuid-Europa, meestal uit Zuid-Amerika. Als jongens bijvoorbeeld in het buitenland en in misschien Zuid-Europese landen, Zuid-Amerikaanse landen niet zoveel geld hebben. De ouders zijn arm en ze hebben ontzettend veel talent. Dat is een belangrijk voorbeeld. Dan gaan ze echt over de grens om dat talent te ontwikkelen. Dan willen ze, de kost wat kost, willen ze het voetbal halen. In Nederland zijn we te beschermd opgevoed en we zijn in het voetbal daar ook in meegegaan. En aan de trainers de taak om daarin ook oefenstof te vinden, maar ook in hun mentale begeleiding ervoor te zorgen dat spelers veel meer uitgedaagd worden op het mentale vlak. Ja. Petra, hoor je van voetbal? Van sport? Nee, voetbal, ik ben nee. Heel sportief. Nee, ik ben geen actieve sportbeoefenaar. Ik doe wel wat om sport, maar voetbal zeker net. Nee, boetenspul, net een vreetje? Boetenspul? Ja? Oké, lid maar. Nee, maar dat komt natuurlijk... Gaan we afschaffen. Ja, gaan we gelijk afschaffen. Maar het heeft natuurlijk echt alles te krijgen, Jan, maar het Europees voetbal, wat voor het doorstiert, deze simmer, werd Nederland dus net onmooi dat. Daarom dus nou dit rapport, want we hebben de aansluiting mist met de internationale top. Ja. Waar hebben we die slag dan mist? Het is heel mooi om te zien, de wedstrijd Turkije-Nederland. En ik heb daar een jaar in Cyprus rondgelopen. Daar gaat het 100% om het resultaat. Nederland had 60-70% balbezit. Maar Turkije had de mentale weerbaarheid om rustig te wachten. Om heel agressief te zijn in het gebied waarin zij de bal wilden veroveren en op de counter. En we worden met 3 of 4-0 volgens mij van de mat gespeeld. Nou, dat is het verhaal. En we missen de slag wat ik net al zei. Je hoeft niet ingewikkeld te doen. Ik vind dat we veel harder moeten zijn op het voetbalveld. En dat bedoel ik niet gemeen of wat dan ook. Harder, rechtvaardig. Maar we moeten spelers, jonge spelers al laten beseffen dat het in de wedstrijd maar om één ding gaat. Dat is winnen. En dat kun je doen in kleine partijen en noem maar op.
Want ik in dit rapport zit ergens van, je moet er wat minder vaak die bal waarom spelen naar de keeper. Dat gebeurt natuurlijk, de Nederlandse competitie gebeurt het natuurlijk heel vaak. Het zijn allemaal details die ik denk dat het grootste probleem in Nederland, heel simpel, we kunnen het rapport gewoon weggooien. Ja, vind ik wel. Ik vind dat het op het mentale vlak bij ons aan markeert. En als we daar niet aan gaan werken, kunnen we prachtige oefenvormen bedenken met mooie combinaties en alles erop en eraan. Dan komen we gewoon niet terug. En we hebben daar wel een beetje, en ook de KNVB met name, is heel erg geneigd in het ontwikkelen. Dat is goed, uiteraard, maar gestructureerd ontwikkelen. Maar we moeten ook terug naar de basis. Hoe is Johan Cruijff, dat is een mooi voorbeeld trouwens, hoe is die groot geworden? Dat is inderdaad pingelen op straat, maar ook daar was geen scheidsrechter. Op de straat speelden ze 4 tegen 4, 3 tegen 3 en de recht van de sterkste won. Nou, daar ben ik het mee eens, want dat staat ook in het rapport. Alleen, dat is niet iets nieuws, want volgens mij is het al heel lang bekend. Alleen, we hebben het uit het oog verloren. Ja, eventjes naar de directeur betaald voetbal, Bert van Oostveen, op de vraag van wanneer moeten wij dan weer waarom staan onder de top van het internationale voetbal? Kun je even eens zien? Nou, we hebben een stip op de horizon gezet richting 2026. We willen met het Nederlandse voetbal weer terug naar waar we vinden dat we thuis horen, namelijk de top. Daar heb je tijd voor nodig. Ja, Jan, ik snap dat je de tijd vernedigen hebt, maar 2026, dan moeten we nog 10 jaar wachten. Maar dan is hij nog mooi lang in dienst, hè? Is hij met pensioen, denk ik? Oh, is dat het? Is dat de achterliggende gedachte? Ik heb geen idee, maar het gaat nergens over. Ik vind gewoon dat je vanaf nu moet beginnen en vanaf nu ook weer moet presteren met het Nederlands elftal. En dat zal heel lastig zijn, maar dat is wel het verhaal. Er is geen 2016 of 2026, dat is 10 jaar. Ja, dat kan niet. Toch. Maar dat zegt al wel een beetje over hoe er gedacht wordt. En ik vind dat al een... het is ongelooflijk. Ik vind het echt ongelooflijk. Slechte basis. Ja. Heer, dank voor die verhalen, Jan. Wanneer hel je het beste uit je ben en wanneer vreeg je te volle? Bient volgt leerlingen van het Lauwers College in het maatje van keuzes. En aanstaan komen de orders van de leerlingen onder het wut. Maar op de tiesje, dan peilen we vaak de temperatuur van de Friese economie. En Joert nemen we het toerisme onder de loep. Het toerisme is maar een omzet van 1 miljard euro, de motor van de Friese economie. Ja, dan kregen de sector een saus. En nou, een saus een heel. Ja, Peter Ellens van de Recrom, de organisatie voor toerisme en recreatie. Zij is Maarten Sies direct en toen zei dus ik jou toerisme een saus. Ja. Nou dus een saus een heel. Ja. Er zit dus wat een lietse verbetering in. Ja, hier de goede kant uit. Het is best lastig om nou eens te Jan, omdat jij hele volle toeristische bedrijven in Friesland best seizoensbedrijven. Dus dat betekent dat ze 's winters dicht binnen. Maar dat is wel een belangrijke periode, omdat ze dan wel dicht binnen voor de gast. Maar heel druk bezig binnen maar allerlei dingen om marketingcampagnes te bedenken, nieuwe investeringen te doen om kleer te wezen voor het nieuwe seizoen. Dus de Friese ondernemers ze binden wel bot met wanden? Ja, heel bot. Dus de bedrijf bloedt gewoon, voor de gast is het dicht, maar voor de ondernemer die gaat gewoon heel hard door om allerlei oorzaken achter de schermen goed op orde te krijgen. Ja. En is het nou trouwens, ik zei toch de onrust in de wereld, met Turkije, Griekenland, Egypte, dat mensen daar dus minder vaak heen gaan, helemaal niet meer heen gaan. Profiteert Friesland daar dan ook van? Wie zorgen wel dat mensen, als er heel volle onrust is, en dat is er op dit moment eigenlijk wel, ik dichtbij, denk om Parijs, denk om Brussel, worden mensen wel voorzichtig. Een bepaalde categorie zei van, nou, ik dwaal het net on, of ik wil wat voorzichtiger. En ik bedoel in Nederland. Dat zorgen we wel. En hoe druk wordt het daarnaast in Friesland, deze simmer? Nou, hopelijk lekker druk. Ja. Ja, maar het is altijd op dit moment. Haar onderzoek al uitwijzen dat 30% van de mensen moeten nog boeken. De mensen die in Nederland vakantie willen gaan. 30% mag nog boeken. Dus die mensen zitten dan een beetje van ik weet het nog niet helemaal. Ik wacht nog even uit. Maar 15%, dus dan haast nog wel een percentage. Dat binnen eigenlijk mensen die zeggen van ik ben echt de last minute. Ik sjog wel, ik ging wel. Als ik een zin ga, dan pak ik de auto en dan ging ik erop uit. Dus dat percentage stikt nog. Dus wat dat betreft is het best nog spannend. Omdat 44% van de Nederlandse vakantiegangen, die kerst nog, ik als ondernemer, kerst nog op die bedrijf hel je. Dus dat is best nog even een spannend moment. Ja, en dat dilemma natuurlijk, toch een betier erbij wezen of kiezen van een last minute. Dat dilemma hebben we ook vallen aan Skelte Meijsma, dat is een marketingdeskundige. Ja. En dan kunnen we nou even een zien. Het leuke van Nederlanders is dat ze voornamelijk dol binnen op het woordje korting. Dus we zeggen hoe dan ik dat korting is een must in vakantieland.
Vroegboekkorting, hersenaardige prijs, wiest aan tabist. Heeft meestal de leukste en mooiste plakjes nog hoor. En over het algemeen heeft dan een goede vakantie. Last minute heeft als grote voordeel dat het over het algemeen echt goedkoop is. Dus dat er stunt wordt met prijzen. Tenminste de prijzen die je sjoggen. Wat echt een voordeel is, vind ik, voor vakantie, is dat je zo dan dingen boeken waar je oors nooit terug te. Dus het is een beetje inspiratieachtig of verrassingachtig. Ja, de grote nadeel is voornamelijk dat je de omstandigheden op dat moment net weet. Dus als je 6 maanden van tevoren boeken, ja, dan weet je net wat voor waar of eventueel met aanslagen of orenperikelen. Dus dat jouwt een bepaalde vorm van onzekerheid. De nadelen zijn absoluut dat het slecht kan uitpakken. En dat komt vaker voor dan dat het goed uitpakt. Dat er alsnog bijkomende kosten binnen. We trooien alsnog wat duurder uit binnen. Dus toen we juurt op vakantie matten, dan is het dus in Gelderland vanaf €199. Dan kunnen we dus bijvoorbeeld landgoed het Loo even pakken. Maar we zien dus al dat in dit geval een prijs van €319 die je liek al omhoog naar €354. En dat is de grote truc. Voornamelijk die reserveringskosten bij een last minute, die serieus justeren, die worden meestal volle heuger. En bij een vroegboekkorting wordt de reserveringskosten er meestal bij inbegrepen. Ik wil te stellen, als we deze vergelijken met een vroegboekkorting, dan denk ik dat de vroegboekkorting voor deze periode goedkoper weer dan de last minute op dit moment. Ja, dat is toch bizar eigenlijk. Wist je ook met de vakantie heen, Jit? Hans? Ja, ik weet wel, ja zeker. Ja? Ja? Waar is het in? Como. Lango di Como. Kijk eens aan, maar dat is dus gewoon de betiert bijwijzen. Geen last minute? Nee, geen last minute. Daar ben je net zo van? Nee. Nou ja, nee, wel een beetje plannen hou ik wel van. Oké. Weten waar je komt en weten waar je terecht komt en niet. En last minute is niet. Moet je maar net tijd voor hebben ook. Ja. En Jan? Doof? Oerol. Maar dat zit al jaren vast. Ik is er elke keer in, toch? Ja, ik hoef niet meer naar de zon hoor, even voorlopig. Nee, voorlopig niet. Dat is geen boeking voor mij. Nee. Waar lezen nou eigenlijk de grootste uitdagingen van de Friese ondernemers? Wat op zich heel interessant is om te zien wanneer de gast die je op je terrein willen, wanneer gaat die boeken. Dat is een interessant moment. Dus het is belangrijk om te weten van wanneer is dat moment. En dan kan je zien van hoe mag ik dan die gast die op dat beslismoment zit, hoe kan ik die bereiken. Dat zijn belangrijke dingen voor een ondernemer. Maar ik om te zien van, hoe rent het met de boekingen? Best lastig, omdat hele volle Nederlanders, wat hier al onjoeg, wacht je toch op een last minute, omdat ze het idee hebben, dat is dan goedkoop. Maar als je echt op de last minute wil, dan ren je bepaalde risico's. Ik ga een paar ondernemersprutsen die zijn van met het hemelvaartweekend, toen wie het waar ik heel positief, heel goed, Waarbrug min positief. Ze moesten verschillende mensen wel teleurstellen, want die dachten, we kennen wel terug op de camping, maar ze ziet hartstikke vol. Ja. Dus je neemt, als je zegt van ik neem een last minute, en zeker voor speciale weekenden, dan neem je wel een risico. Ja. Nog even heel kwart, Peter, want jullie werd bekend dat Texel in de top 10 zit van Europese vakantiebestemmingen in de Lonely Planet. En dan had de gids het over de ongerepte duinen, fantastische witte stranden, zomerfestivals. Maar waarom zit Texel erin en net bijvoorbeeld Oerol van Skielge? Ja, ik zie dat gewoon als een breed waterproduct is het natuurlijk geweldig. Hè. We hebben natuurlijk hele volle mooie Friese waddeneilanden. En de Texel, je dan toevallig bij Noord-Holland, maar het is natuurlijk één product. Maar eigenlijk vinden wij Texel het minst mooie eiland, toch? Ja, zeker. Ja, toch? Terschelling. Terschelling. Ja, of Ameland is volle mooi. Ja, is schitterend. Ja, toch? Ja. Petra, Tierentank. Wanneer hel je eigenlijk het beste uit jezelf en wanneer vind je het ijswol best genoeg? Het Lauwers College in Boetenpost helpt begin dit jaar astronaut André Kuipers naar de kantine om haar leerlingen te inspireren het beste uit haarzelf te halen. Bient volgen dit squalier de leerlingen en zie ik het nou echt de ouders op om te praten over squalkeuzes. Als je iets heel graag wilt, moet je het gewoon proberen. Misschien lukt het niet. Ik dacht ook dat het lukt waarschijnlijk niet. Maar ik ga het toch proberen. Taking André Kuipers to the International Space Station. Als het worst, kiest alles. Somtien budget dat ik kiezen tussen tijd genoeg voor squallen en tijd oer voor orenzaken. Liekers bij Ellen. Ik zie je haar thuis op. Ze is begin het hier oerstapt van VWO naar HAVO. Wat doe je dan als HTMM? Je moet wel proberen wat ze kan eruit te halen. Maar als het kind zelf al aangeeft, dit gaat over de top, dan heb ik er vrede mee, zeg maar, dat ze een keuze maakt naar beneden toe. Maar ze kan het wel? Ze kan het wel. Ja, ik wil wel gewoon tijd eraan besteden, dus ik vind niet dat school gewoon
dat wat er ook gebeurt, dat ik gewoon wel altijd gewoon tijd voor een pony heb. Dus dat wil ik er ook aan geven. Je gaat niet alles opgeven om maar zo'n hoog mogelijk niveau te kunnen? Nee. Nee, sowieso niet. Terwijl jouw mentor jou wel op de universiteit ziet, Ellen. Ja, mijn mentor van vorig jaar wel, ja. Maar ja, ik wil er zelf niet heen. Ik denk, als je wilt, kun je alles. Maar datgene wat je wilt, hoeft niet altijd te zijn wat een ander meent dat goed voor jou is. Kijk, qua intellectueel niveau kan ze misschien wel naar de universiteit toe. Maar misschien is ze er helemaal niet gelukkig. Misschien wil ze dat helemaal wel niet. Kijk, als ze wat anders wil, dan kan ze dat. Alleen, ze moet het wel willen en ze moet zich er goed bij voelen. En dan wil ik eigenlijk mijn eigen bedrijf hebben. En wat voor bedrijf? Tuinbouwbedrijf. En het liefst ook ergens anders dan in Nederland. Waarom naar het Lauwerscollege? Het is haast Christvakantie. Bij Robin is er duidelijk een les van zijn schouders aan, noot hij HAVO-docht in plak van VVO. Toch wel lekker eigenlijk. Ja, een beetje als een opluchting, minder stress. En ja, geweldig eigenlijk. De laatste lessen van het kalenderjaar 2015. De eind van het squaljaar liep het nog 4 voet, maar toch moet er wel nagedacht worden over vervolgopleidings. Keuzesmaatje dus. Rick zit in 6 VVO en hij begint zo heel waar dit squaljaar wel een idee te krijgen van wat er wil. Wat ik echt als beroep later wil doen, dat weet ik nog steeds niet. Maar ik denk wel de economische kant op. Misschien bedrijfskunde, dat ik dat misschien ga doen, iets in die richting. Daar zit ik me nou een beetje te oriënteren, zeg maar. 9, een 7, een 7. Lianne had een gesprek met de mentor. Ze komt van TL Plus en docht nou VWO. Maar ja, en die exacte vakken gaan ook weer goed. Ja. Ja. Ze had er geen enkele moeite mee. Eigenlijk ben ik altijd heel snel klaar. Hij is wel 10 uur. Ja. Ja, en morgen dan gaan we waarom naar de basis. Hoe heeg lees je de lotte als je als basiskwallen voor de 3e keer de titel excellent krijgt? Het is misschien wel de gevaarlijkste berg van de wereld, de Mount Everest. In de oude fjouwendagen ben er 3 beklimmers stoorn. Ek Nederlander Erik Arnold. Op dit tijd wordt zien liggen naar onder een tabrocht. Ja, het is echt mijn jeugddroom. Ik had vroeger een poster van de Mount Everest boven mijn bed. Dat was toen ik nog in mijn tienerjaren, ergens aan het einde van mijn tienerjaren zat. En die droom is altijd gebleven. Het is niet zo dat een aardbeving daar een einde aan maakt. Ik geloof wel in pech of geluk hebben en ik heb een paar keer pech gehad. Dus het wordt hoog tijd voor een keertje geluk. Ja, dat geluk had er net hoorn, want Wol had trouwens Erik Arnold zijn missie volbracht. Want Krek van Sieversteren had hij wel degelijk de top van de Mount Everest hellen. Maar daarna is hij Hans in zijn sleep is er verstonden. Je had contacten in Nepal. Hoe is de situatie dan? Wat is de laatste stand van zaken? Ik wil je allereerst even corrigeren. Hij heeft zijn missie niet volbracht. Want je hebt hem pas volbracht als je in het basiskamp komt en weer naar huis gaat. Dat hebben we terzijde. Ja. Het is maar dat is zijn dream, zijn absolute jongensdream, om de top ooit te bereiken. Maar wel levend thuis en een boek schrijven. Uiteraard. Hè? Ik bedoel, dat hoort denk ik bij zijn missie. Nee, wat de situatie is op dit moment. De laatste informatie heb ik net gekregen. Ik heb net nog een vriend van mij gebeld, Wilke van Rooij. En die kon het bevestigen dat er op dit moment 3 geregistreerde doden zijn. Erik, een Australische dame. Van zijn team, of van het team waar hij ook in klom. En een Indiër. En er zijn 2 Indiërs zoek tussen het hoogste kamp. Dat ziet er net goed uit. Nee, dat ziet er echt niet goed uit. Want 24 uur op die berg, extreem lang. En zo lang zijn ze al zoek tot op heden. En ik hoop dat ze snel gevonden worden. De kans dat ze levend gevonden worden is er nog wel. Maar de kans is groter dat ze niet levend gevonden worden. Wat maakt het nou deze Mount Everest, de heegste berg van de wereld, met 8800 meter. Wat maakt het deze berg nou zo gevaarlijk? Er zijn 2 factoren. De hoogte zorgt voor zeer onvoorspelbare omstandigheden. Want de weather window, zoals ze dat noemen, die is vaak maar 5-6 dagen. En de tweede factor is dat er 300 mensen dit jaar op 1 moment op de berg aan het klimmen zijn. Dat is bizar een soort. Ja, dat is, ik noem mezelf even van een andere generatie klimmers. Hij was 35, nou, ik ben tegen de 50, in ieder geval in 1992 heb ik geklommen. En dat betekent dus dat er een ongelofelijke ontwikkeling is geweest in commerciële expedities. Eigenlijk tegen beter weten in. Want wij zeiden toen al in 1992, eigenlijk is dat een slechte ontwikkeling. Want je kunt eigenlijk met je creditcard kun je gewoon een ticket kopen naar de top. Alleen je moet hem wel zelf nog beklimmen.
onder begeleiding van een commercieel team. Ja, maar het is een soort van massatoerisme eigenlijk, Petra, wat er ontstaat. Volop liedje, maar dat is helemaal net geschikt voor natuurlijk. Absoluut niet. Nee, dat is een berg die wordt geëxploiteerd. Dat heeft natuurlijk heel veel redenen, tientallen redenen. Maar natuurlijk het Koninkrijk Nepal heeft er alle belangen bij dat het commercieel wordt uitgenut. Die laten te veel mensen toe. En de hypothese is ook van mij, en die wordt ook wel bevestigd, dat dit jaar natuurlijk extra veel expedities actief zijn. Omdat vorig jaar, en dat is de aardbeving die Erik overleefd heeft, er heel veel expedities gestopt zijn die nu een kans hebben gekregen. Dus er zijn een aantal factoren die nu meespelen die ervoor zorgen dat de berg extra gevaarlijk is. Ik wil even... Ja, kun je kort zeggen hoe die is overleden? Want hij is niet gevallen? Of, Nee, het is een beetje hypothetisch, maar het komt denk ik heel dicht bij de waarheid. Dat hij is voor de 5e keer naar de top gegaan. Hij moest hem beklimmen. Dus de drive om hem te halen, ondanks alles, is heel groot. De files onder de top zorgen ervoor dat er vertraging is, waardoor je zuurstof versneld opraakt. En de laatste factor is niet onbelangrijk. Hij was al een paar dagen, zover ik het weet, ik kan niet alles bevestigen, aan de antibiotica. En boven 8000 meter, ik heb het zelf meegemaakt, moet je eigenlijk niet aan de medicijnen, niet afhankelijk worden van een product. Je moet je lichaam op een proef stellen en niet te veel afhankelijk worden van externe factoren. En dat ben je daar wel. Ja. Ik wil even naar die eigen persoonlijke verhaal. Want in de Zuid niet correct. In 1982 hij zelf bezocht om de Everest te beklimmen. Dat is net slagen uiteindelijk, de top. Nee. Maar welke gevaren bestoot je in Kaam? Legio, dat is hoogte. Ik vond de zuurstof eng, omdat zuurstof ook ervoor zorgt dat je minder goed acclimatiseert. Je blijft kunstmatig op een lagere hoogte. En als je moet pieken, moet je nog steeds naar die top, op bijna 9000 meter. Ja, dit bestoot trouwens, dit is een foto? Dus een van de foto's, precies. En waar is het? De achterste. De achterste, dit is de man met de rode jas. Ja, klopt. En dan dat zuurstof is dus vreselijk gevaarlijk. Ja, tuurlijk. Nou ja, kijk, het is techniek. En die techniek, tot op de dag van vandaag is dat niet echt veranderd. Dat ontwikkelt zich wel een beetje door. Maar er kan een leiding bevroren raken. Dus de kans dat er iets gebeurt op de top, als je niet geacclimatiseerd bent, maar wel afhankelijk bent van zuurstof, die kans is groot. En daar zijn heel veel voorbeelden van dat mensen het dan niet halen, omdat ze nog naar beneden moeten. Ja. Ik wil keuzes maken van ja, ik kies nou van mezelf en net van een oren, met oren misschien ook in de problemen. Ja, ik heb natuurlijk toen, dat is uitgebreid in de pers geweest, maar ik heb een halfdode Indiër buiten gezien die later gestorven is. Ik heb 's ochtends tegen mezelf gezegd en tegen de Sherpa's en tegen mijn expeditieleden die er toen waren, ik was onderdeel van de expeditie van Ronald Naar, heb ik gezegd, ik kap ermee, want ik ga naar beneden. Mijn vader was daar kort daarvoor overleden, een paar maanden daarvoor. Alles kwam bij mij te dichtbij. Ik ben uit de tent gestapt, ik kwam in een overlevingsstand, ben 100 meter gaan klimmen naar beneden aan de touwen. Toen kwam ik de tweede Indiër tegen, er waren er 3. Die tweede Indiër heeft mij nog in de ogen aangekeken. Ik heb hem niet kunnen helpen, hij heeft de arm uitgestoken naar mij. Ik ben er langs gelopen, naar beneden. Die is 1 uur later of 2 uur later gestorven. En de derde Indiër heb ik nog een beetje met mijn hulp kunnen helpen met een reddingsteam. En die heeft het gehaald. Ja, maar hij strut zijn jerm en hij vreeg om help. Maar op een gegeven moment, dan moet je gewoon egoïstisch wezen, of egoïstisch, je moet er voor jezelf kiezen. Je staat in een overlevingsstand en er is geen plaats voor wat anders. Op die hoogte ben je volledig op jezelf aangewezen. Er kan geen helikopter landen, niemand. Je wordt of met 8 Sherpa's, zoals met Erik, as we speak, gebeurt, naar beneden gedragen. Of je gaat zelf naar beneden. Daartussenin zit niks. Ja, het is nog wel eens op dat moment? Ja, heel vaak, natuurlijk. Als ik dit bericht hoor en of die Indiërs die nu zoek zijn, dan reflecteert dat meteen mijn eigen ervaring weer terug. En spiegelt dat weer en kom ik heel dichtbij. En dan schiet ik ook wel eens in een zekere emotie. Denk ik van wow, wat komt er weer dichtbij? Wil ik dat? Ik vind het prima nu. Maar ik heb wel angst voor de toekomst. En niet voor mezelf, maar wel als die commerciële expedities niet anders worden georganiseerd, vanuit Nederland of vanuit Nepal of vanuit een internationale organisatie, zitten we hier volgend jaar weer. Maar ik hoop niet met een Nederlander, ik hoop met geen enkele doden, maar ik verwacht wel weer te praten over wat er gaat gebeuren. Ja, want dat hoort hij zelf ook net in. Dan wordt zelf aan zijn weer bergen beklimmen. Ja, dat gaat door, maar de Everest heb ik inmiddels nee tegen gezegd. Ik heb verantwoordelijkheid naar mijn prachtige kinderen en naar mensen die ik heel lief heb. En dit bevestigt het beeld van dat de berg steeds gevaarlijker wordt. Of de berg niet, de omstandigheden op de berg die we zelf veroorzaken, zorgt voor meer gevaar op de berg. En dus dat de mensen sterven als gevolg van files, medicijnen, vertraging en noem maar op. Dank Hans voor die verhaal. Je moet alle treien. Tegen dank. Want zo vieren deze aflevering van Bient. Van nou nog een hele gezellige joh. Dag. Interessant. Ja, ik wil meer van weten van. Ja. Het is echt snel voorbij. Ja.
Ja, daar ben ik weer om te vertellen wat er morgen in Bien zit. Nee, dat is nog een verrassing. Nou, ben benieuwd. Nou, wat moeten we hem zien? Ja, toch wel.